behalve 7 keer uw eigen burgers beledigen. Want heeft het niet op u gestemd, geeft het ook niet uw respect. 100 kilo minder, maar toch dezelfde dikke nek. Iets te zeggen over dit, iets te zeggen over dat. Iets te zeggen over rap, maar niets te zeggen over wat. Mensen uit de stad willen die geen deftig dak hebben, die geen rechten afpakt terwijl ze al geen zak hebben. Afleidingstactiek met de krant in uw zak. Angst en paniek zaaien lijkt de natie of belang. Media macht maakt de massa compleet lam. Richt razernij op een imaginaire vijand. Wacht, zolang hij er zit, zullen er ook rappers zijn. Zullen er ook patsers zijn, zullen er maar kakken zijn. Zwijg over studies, je wilt echt niet weten wat de wetenschap te vertellen heeft over BTW. Ik ben krapul, originaal gangsta. Breng mij in een kwal voordat ik iemand op zijn bek sta. Geef het toe, ik ben officieel crimineel. Waar het kwetst is mijn tekst, is een moordtafereel. Ik ken een 9 milli in mijn vinger zitten. Klap op een killer bieten. Geef haar een dikke lippen. Kijk nooit die rechtse zakken. Zet schijt van 0 te leven. Ze kunnen ons niet aan en noemen ons criminelen. Hou best je lip op mekaar als je geen kennis van de zaken zet. Bestudeer de feiten voor en leer je bek open. Trek de domme dingen, zeg beneden alle niveau. En hip-hop enkel associeert met juwelen, geld en hoofdcent. Het genre verder marginaliseert door te claimen dat het enkel criminelen inspireert. Die conclusie zit zo verkeerd als jij in uw burgemeester scherpt. Dus niet verwonderd zijn dat ik opsta en u tegenwerk. Je bent misschien de baas van de stad, maar die hiphop, ja, daar blijf je met uw handen vanaf. Want al het crimineel gedrag is niet onze verantwoordelijkheid. Eerder die van u en heel het Belgisch binnenlands beleid. Het wordt tijd dat je feiten onder ogen ziet. Begrijpt dat je niks bereikt is gebleven met losse vlodder schiet. En heb geen bang van die dealers op straat, maar van elke allochtoon met verstand achter de mic. Want je zaait paniek, maar oogst niet het resultaat waar je op gehoopt had en in uw verborgen agenda staat. Dus als je verder gaat met bashen van de cultuur, loop je vroeg of later met je stomme kop tegen de muur. Wat? Ik ken een 9 milli in mijn vinger zitten. Klap op een killer bieten. Geef haar een dikke lippen. Kijk nooit die rechtse zakken. Zet schijt van 0 te leven. Ze kunnen ons niet aan en noemen ons criminelen. 9 duisters, crimineel. Stad Genk is crimineel. Antwerpen, crimineel. Pixel is crimineel. NVA, crimineel. Bart de Wever, crimineel. CDMV, SPA, VLD, iedereen crimineel. Ik wantrouw alle politiekers die sympathiek overkomen en een overdosis aandacht krijgen. Want het gaat over een aanpak schrijven. Alsjeblieft, wil de El Sabatico als Jean-Marie. Fuck de beat, ik spit het in uw gezicht nu. Een gasboeten omdat ik in uw gezicht spuur. Rap staat niet gelijk aan de criminele mensheid. Wel aan rebelsheid, ze draagt ons naar de nek grijpt. De uitspraak dat politieke zakzetters zijn is even veralgemeen en dat is dan wij. Beter zijn die juist bezig zijn met ons en blik. Uw boodschap is als een hoer met rode lipstick. Schoon aan de buitenkant, rot aan de binnenkant. Misschien vindt u tof in de Antwerpse binnenstad, maar ga je naar de buitenwijken, daar waar ze geen te krijgen. Maar een C4 terwijl dag op de televisie leuk zit te doen en kiezers ronselt. Nu en te meer haters dan Ian Thomas. Godverdomme, die shit gaat te ver. Dus ik voel me verplicht dit te zeggen. Snoeien in het onderwijs is als een boom die geen water krijgt. De wortels verdorren na een paar maanden. Kijk, misschien zijn nu de blaren groen, maar wat de fuck gaat het doen als de jeugd stagneert door een tekort aan betalen groei? Hoi. Je schrijft columns, je zet in de band van de ring. De macht maakt u blind gelijk column. Fuck hem, geen postzegel maar een boze brief. En hoop dat hij ooit misschien aankomt op het schoolverdiep.